Honderden mensen melden zich tevergeefs bij vakantietestlocatie en vinvis gevonden in Terneuzen. Maar er gebeurde meer deze week. Kijkt u mee naar een overzicht van dag tot dag. Tientallen bekeuringen afgelopen weekend op de Grevelingen. Dat gebeurde zowel op het water als aan de oevers tijdens een grote onaangekondigde controle. Bekeuringen zijn uitgedeeld voor onder meer het varen onder invloed en het niet dragen van zwemvesten. Ook was er vaak geen dodemanskoorts, waarmee de boot meteen afslaat als de bestuurder overboord valt. De controle was een gezamenlijke actie van verschillende diensten, zoals politie, douane en Rijkswaterstaat. Zij zien steeds meer onervaren mensen op het water. Weet je wat het probleem is? Sinds vorig jaar niemand kan meer naar het buitenland op vakantie. En zoals hier het Grevelingenmeer, ja, het is gewoon een van de mooiste gebieden van Nederland. En je merkt gewoon alles wat maar enigszins blijft drijven is verkocht sinds vorig jaar. Heel veel mensen kopen nu voor het eerst een boot. En je merkt gewoon dat er heel veel onervarenheid op het water is. Maar steeds meer mensen gaan dus het water op omdat ze niet naar het buitenland op vakantie kunnen. Ja. Dan moet je bepaalde gevallen een gevaarbewijs hebben. Je moet daar cursussen voor volgen. Ja. Maar dat is niet altijd afdoende dus. Mensen moeten gewoon ook ervaring krijgen. Klopt. Nou ja, het probleem is voor de snelle motorvaartuigen heb je een vaarbewijs nodig. Maar neem bijvoorbeeld zeiljachten. Ja, daar heb je geen vaarbewijs voor nodig. En dan is het gewoon wel eens het probleem dat mensen redelijk onbeslagen ten ijs gaan. Goedemiddag, Rijkswaterstaat. Ik kom even voor een uitrusting en documentencontrole. Ja, tuurlijk, zeker. Staatsbosbeheer werkte ook mee aan de controles. Als mede-eigenaar en beheerder van de Grevelingen, een Natura 2000 gebied. We ervaren de afgelopen tijd naast heel veel publiek die van de natuur geniet, ervaren we ook dat het af en toe misgaat. En dan denk je aan vandalisme, aan honden die loslopen. En zeker in het afgelopen broedseizoen, ja, dan zie je dat dat gelijk tot schade leidt. En die controles, helpt dat om het beter te laten gaan? Ja, absoluut. Ja, we zien echt dat als we inzetten op handhaving en op toezicht, dat het daarna stukken beter gaat. En dat betekent dat ook nu aan het begin van alle zomervakanties, om het zo maar te noemen, zo'n actie dat zorgt ervoor dat we hopelijk de rest van het seizoen met z'n allen kunnen genieten van een schone en veilige Greveling. Weet u de maximumsnelheid op het Grevelingenmeer? Ja, 15 kilometer. Houdt u daar rekening mee? U krijgt een nieuwe waarschuwing voor uw snelheid. De volgende keer is het procesverbaal. Okay. We zijn het hele weekend hier, dus... Snelle motorboten kregen extra aandacht tijdens de controles. Die vaartuigen ja, die kunnen toch wel heel erg snel. En zeker als je het niet weet, ja, je staat te varen zonder zwemvest, geen dodemanskoord om. Als je overboord valt, ja, je vaartuig gaat gewoon verder. In het verleden op de grote rivieren daar ongelukken mee gebeurd. Helaas waren ook dodelijke slachtoffers bij de betreuren. Ook op de Westerschelde, bij Zoutelanden? Absoluut. Absoluut. Helaas ook waar dodelijke slachtoffers bij te betreuren waren. Dat is ook de reden dat die boetes zo hoog zijn. Het is gewoon echt gedrag waar we echt niet willen zien op het water. Jeugdrechters maken zich grote zorgen over de huidige staat van de Zeeuwse jeugdbescherming. Die is volgens hen schadelijk voor kinderen en ouders. Van de 2 jeugdbeschermingsorganisaties ging er recent 1 failliet en de ander werd na veel gedoe overgenomen. Het zorgt volgens de rechters voor veel onrust en onduidelijkheid in en buiten de rechtbank. Er moet worden ingegrepen vanuit de overheid door een ondertoezichtstelling, misschien zelfs wel een uithuisplaatsing. Maar wie dat dan gaat doen en hoe dat er verder uit gaat zien, ja, dat is een beetje lastig, want we weten het eigenlijk niet zo goed. Dat is eigenlijk heel pijnlijk om dat keer op keer op keer te moeten vertellen. Misbruik, zware verslavings- of gedragsproblemen. Kinderrechter Suzanne Tempel beslist dagelijks wat er met de kinderen die dat meemaken in hun gezin gebeurt. Jeugdbeschermingsorganisaties Intervens en Bridis moeten er vervolgens voor zorgen dat haar beslissing ook goed wordt uitgevoerd. Maar doordat de eerste speelbal werd van gemeentelijke beslissingen en de andere failliet is, heeft de kinderrechter daar geen zicht meer op. Beslissingen, ondertoezichtstelling, uithuisplaatsing, dat ben ik op zich gewend om dat te doen. Maar het wordt echt ingewikkelder als die onzekerheid er ook nog eens aan vastzit. Als je weet, als ik het heb uitgesproken, die ondertoezichtstelling, nou dan gaat er iets gebeuren en dan gaat het, als het goed is, de goede kant op. En nu, je weet het niet. In totaal gaat het om 800 Zeeuwse kinderen die afhankelijk waren van jeugdbeschermingsorganisaties Intervens en Bridis, die allemaal last hadden van de onrust rond deze organisaties. Onder wie de dochter van deze vrouw die alleen anoniem haar verhaal wil doen. Eén grote jungle.
Haar dochter is in 2019 uit huis geplaatst. Een jeugdbeschermer van Brides kreeg de regie over de zorg voor haar dochter. Het contact met de organisatie verliep eerst goed, maar verslechterde snel. Dat heb ik ook steeds gemeld bij de inspectie en bij het Keurmerk-instituut. De klachtenbehandeling die niet op orde was, op brieven werd er niet gereageerd. Alles was qua communicatie gewoon niet op orde. Haar dochter is inmiddels volwassen, contact is er nog steeds niet. Ik weet dat alles kan helen, maar ja, of het ooit nog goed komt, ik weet dat niet. De curator van Brides laat weten dat voor alle cliënten van Brides inmiddels een oplossing is gevonden. JB West, die Intervens heeft overgenomen, laat weten nog op zoek te zijn naar 10 tot 15 nieuwe jeugdbeschermers om al het werk aan te kunnen. En gezien de onrust van het afgelopen jaar zal dat geen makkelijke opgave worden. En in de zeesluis van Terneuzen is dinsdag een dode vinvis ontdekt. Het dier lag op de bulp van een zeeschip dat onderweg was naar de haven van Terneuzen. De vinvis is uit het water gehaald en op de kade gelegd en daar trok het kadaver veel bekijks. Ik vind het echt een heel groot ding. Best wel cool. Het stonk wel toen ik een beetje bij was en ik dacht, zo, die is best groot. Ik ben net klaar met werken, dus ik dacht ik ga eens kijken en dan, ja, flink vis. De walvisachtige is waarschijnlijk ergens op de oceaan op de boeg van het Panamese zeeschip terechtgekomen. Vermoedelijk door een aanvaring. De vinvis is door de onderzoekers van Naturalis en de Universiteit Utrecht ter plekke ontleed. Wat we proberen is alle organen te bekijken. Dus die zijn de mensen er nu aan het uithalen. Dus de borstorganen, de buikorganen, die zullen langzaam verspreiden hier over de grond. En daarna gaan we eigenlijk het vlees verwerken. Dus dat gaat in de rendakbakken en dat wordt uiteindelijk verbrand. En de schedel gaat nog naar het museum. We willen zoveel mogelijk zien en ook voelen, beoordelen en dan kleine stukjes meenemen om later in het lab nog onder de microscoop te kunnen bekijken. Uit eerste onderzoek bleek dat de vinvis vlak voor de aanvaring nog had gegeten. De resten van de vinvis zijn inmiddels opgeruimd en verbrand en omgezet in groene energie. Ook de recreatiebranche moet eraan geloven. Verduurzamen. De vraag naar vakantiehuisjes die het milieu zo min mogelijk belasten groeit. En bij camping De Paardenkreek in Kortgene zijn ze er al ver mee. Ondersteund door Impuls Zeeland. Ze hebben daar namelijk dijksuites. Niet op een dijk, maar in een dijk. In de recreatie heb je dat mensen gemiddeld wat sneller op iets zijn uitgekeken dan op een gemiddelde woning waar je echt in woont. En soms zie je ook wel parken die hebben dan heel mooie domes waar je van alles in kan doen, zwemparadijzen enzovoort. En de huisjes die zijn dan langzaamaan wat gedateerd. Zonder om dat tegen de vlakte te gooien, duur ook, niet duurzaam. Dus wat wij hebben gedacht van, nou als je nou in de recreatie circulair gaat bouwen, dan kun je als je op een gegeven moment na een jaar of 15, 20, maakt niet uit wanneer, dan kan je of het een andere functie geven, al die materialen hergebruiken op een ander traject. Of je kan ze misschien die units verplaatsen en ook een andere functie geven. En dan zet je zelf weer wat nieuws neer. Dan ben je flexibeler zonder dat je heel veel afval creëert. Ondernemers in de vrije tijdsector krijgen door dit project een goed beeld wat de mogelijkheden zijn op het gebied van verduurzaming. Voor veel ondernemers in de vrije tijdsector is circulair denken en ook circulair bouwen is nog vrij nieuw. En daarom zijn deze circulaire dijksuites van De Paardenkreek zo'n mooi voorbeeld. Enerzijds is het inspiratie voor de ondernemers en anderzijds is er ook gewoon veel kennis en ervaring opgedaan tijdens het project. En daar kunnen we andere ondernemers ook weer mee helpen. Volgens Brinkman was het een flinke puzzel om de suites op deze manier te realiseren, maar het is gelukt. De dijk was natuurlijk al een restproduct. De units die er zijn gemaakt, die zijn prefab gemaakt, die zijn hier naartoe gebracht. Die zijn neergezet op betonnen platen die je kunt hergebruiken. Daartussenin is een vloer gelegd, zijn schuifpuien gezet, is een plafond gelegd. Nou, en alles is ook weer terug te draaien. Dus je kan de film letterlijk terugspelen en dan kan je alles dus weer uit elkaar halen. Nou, en verder hebben we dan, dat zie je niet, maar bovenop ligt het helemaal vol met zonnepanelen. Dus het is ook energie-neutraal, want er is alleen maar stroomgebruik, geen gas. Dus de energietransitie hebben we ook al een beetje toegepast. En dan hopen wij, en daar rekenen we ook op, dat we zelfs nog wat stroom over hebben wat we elders op het park kunnen gebruiken, bijvoorbeeld voor het zwembad. Met de ondersteuning van Impuls Zeeland hoopt Roskam dat andere ondernemers ook het roer om willen gooien.
Verduurzaming is eigenlijk niet meer weg te denken uit de maatschappij van nu. En kijk ook naar de wet en regelgeving. En dan niet alleen nu, maar ook naar de toekomst. En wij willen als ontwikkelingsmaatschappij zien we graag een toekomstbestendige recreatieve sector. En ja, daar hoort verduurzaming bij en circulariteit. Bedrijven moeten er klaar voor zijn. Bedrijven moeten er klaar voor zijn. De dijksuites zijn klaar om verhuurd te worden en de eerste reacties zijn positief. Via hadden we gehoord dat het heel erg vernieuwend was. De materiaalkeuze vooral. Tegenwoordig iedereen heeft het erover de duurzaamheid. En dat wilden we wel eens meemaken. En het is heel leuk. In Goes is dinsdag een 16-jarige jongen neergestoken, vlakbij het Omnium. Een 15-jarige jongen is daarvoor opgepakt. Volgens de politie zijn de twee bekenden van elkaar. De verdachte is opgepakt na verklaringen van het slachtoffer. Het incident gebeurde dinsdagavond rond 9:30. De 16-jarige is naar het ziekenhuis gebracht, maar er is niks bekendgemaakt over hoe het met hem gaat. De politie heeft sporenonderzoek gedaan en er zijn getuigenverklaringen opgenomen. Meer dan de helft van de Zeeuwse gemeenten blijft duizenden euro's uittrekken voor het publiceren van gemeenteberichten in lokale kranten. Ook nu dat niet meer verplicht is. Dat blijkt uit de rondgang langs de Zeeuwse gemeenten. Het plaatselijk blaadje en de krant lezen wordt toch nog wel steeds gewaardeerd. En daar moet je dan ook gewoon mee dealen, om het zo uit te drukken. Tot nu toe moesten noodzakelijke publicaties zoals vergunningsaanvragen en dergelijke verplicht in lokale kranten gezet worden. Want jij hebt immers het recht om te weten dat jouw overbuurman van plan is een uitbouw te plaatsen. Maar met de nieuwe wet elektronische publicaties hoeft dat niet meer en verschuift de verplichting van de papieren krant naar de website officiëlebekendmakingen.nl. Die krant die is er eigenlijk gewoon altijd op gebouwd in het verleden. Die heeft een bepaalde kwaliteit, een bepaalde uitstraling, daar hoort het gemeentenieuws bij. En stel je voor dat hij er nou niet meer in zou staan, dan weet ik niet of die nou exact in diezelfde vorm uit zou kunnen komen. Dat is ook gewoon een stukje bijdrage vanuit de gemeente. Ja. Van ruim €13.000 in de gemeente Veren tot €58.000 in de gemeente Sluis. Al verschilt het per gemeente wel wat er allemaal onder dat bedrag valt. Sommige gemeenten rekenen alleen de noodzakelijke publicaties, zoals de vergunningsaanvragen, terwijl andere gemeenten juist hele pagina's meerekenen waarin ook raadsleden aan het woord komen. En hoewel dit niet meer hoeft, blijven Zeeuwse gemeenten het massaal doen. Online zou je het vinden als je er naar op zoek gaat, maar je gaat er niet naar op zoek. Dat is het punt. En offline kun je de inwoners echt proactief communiceren. En zeker in een lokale krant waarvan je weet van die slaat goed aan in de gemeente, die wordt goed gelezen. Dan moet je juist dat soort bekendmakingen ook inzetten. Daarom wordt er volgens Van Iwaarde veelal voor de papieren krant gekozen. En daar is hij blij mee, want inkomsten van gemeenteadvertenties kunnen ze hier goed gebruiken. Op die manier snijdt het mes dus aan twee kanten. We hebben pas ook nog een enquête gehouden en die is best representatief geweest, waar toch blijkt dat 65% van de mensen het heel erg waarderen dat onze bekendmakingen en onze nieuwsvertrek vanuit de gemeente naar de inwoners toe toch wordt geplaatst in de Scheldepost. Het blaadje wordt echt wel goed gelezen. En als die afweging maak je dan, moet je dat dan toch nog online of zelf met die Scheldepost doorhalen? Nou, dan is de keuze makkelijk gemaakt, gewoon doorgaan ermee. De enquête was niet representatief omdat slechts 80 van de ruim 9000 inwoners de vragen invulden. Maar voor de gemeente Capelle voldoende reden om er toch mee door te gaan. Ja, niet helemaal representatief, maar als je dat vergelijkt met andere enquêtes en die trekt die lijn door, dan is je wel degelijk indirect representatief te benoemen. En voor ons voldoende aanleiding om te zeggen van nou, dit moeten we handhaven zo. De Zeeuwse overheden zien, net als veel adverteerders, nog heil in dat papieren stukje informatie. De uitgevers zien nog brood, dus die lokale krant, die is voorlopig nog niet dood. BH uit of naar huis. Bij gevangenis Torentijd in Middelburg voelen de vrouwelijke merknemers zich, volgens een brief van vakbond FNV, tot deze keuze verplicht. De nieuwe beveiligingspoortjes zorgen er namelijk voor dat de vrouwen met BH niet pieploos het gebouw in kunnen. De vakbond vindt dat belachelijk. Dames vonden dat buitengewoon vervelend en gênant. Zij voelden zich eigenlijk gedwongen om die BH's dan maar af te doen. Onder het oog van collega's. Daar kun je ook niks aan doen, want het was geen afgeschermde ruimte waarin ze die BH's af moesten doen. En daar stonden die dames, die voelden ze toch wel heel erg dat ze in hun hemd stonden natuurlijk. Torentijd wil alleen schriftelijk reageren op de brief van FNV.
Een woordvoerder van Torentijd laat weten dat er geen vrouwelijke werknemers zijn gedwongen om hun BH uit te trekken of om een verlofdag op te nemen. Wel laat de gevangenis weten dat de vrouwen 2 maanden hebben om aan de nieuwe poortjes te wennen. Er werken 71 vrouwen in Torentijd, van wie volgens de woordvoerder een klein aantal problemen ervaart met de poortjes. De vakbond gaat na de zomer verder in gesprek met de gevangenis. Tientallen families hebben zich deze week tevergeefs in Goes gemeld voor het afnemen van een coronatest voor hun vakantie. De gedupeerden regelden allemaal een test via de site testenvoorjereis.nl van de overheid en werden doorverwezen naar Goes. Maar daar aangekomen bleek er helemaal geen testlocatie te zitten. Veel verwarring deze week in Goes. Mensen melden zich bij de Albert Joachimikade voor een test. Ze hebben daar een afspraak voor gemaakt via een landelijke website. Maar eenmaal aangekomen blijkt er helemaal geen testlocatie te zitten. De ene keer begrijpen mensen het, tonen begrip, zijn aardig. We hebben ook al gewoon mensen gehad die tot schelden aan toe zeg maar, hier kwaad weglopen en niet toe reden vatbaar zijn. En dat is geen veilig gevoel. Er is wel contact geweest met een bedrijf dat een ruimte wilde huren voor een testlocatie. Maar dat liet na de eerste gesprekken niets meer van zich horen. Dus wij hebben toen besloten van wij kunnen wel blijven wachten, maar dat houdt op een gegeven moment ook op. Maar vervolgens werden wij dus allemaal overrompeld dinsdag dat er ineens heel veel mensen voor de deur stonden. En dan dinsdag viel het nog volgens mij mee, ik was er zelf niet. Maar onze huurders die hierachter zitten, die worden vervolgens elke keer lastiggevallen. Met name voor Duitse gezinnen die weer naar huis gaan is de test belangrijk. Wie niet gevaccineerd is, moet een negatieve testuitslag kunnen laten zien. Anders volgt er een boete van honderden euro's. We hebben ons eingebucht en kunnen leider jetzt hier keinen Test machen. Wir kommen aus Elemet, da machen wir Urlaub und wollen zurückreisen morgen und haben somit nichts aufzuweisen und nachzuweisen. Also können wir nichts machen. Das ist schon frustrierend. Via testenvoorjereis.nl was het tot zeker vrijdagmiddag nog mogelijk om een afspraak te maken in Goes, zegt verslaggever Mark van Dam. Zojuist nog een heel gezin dat een vakantievlucht heeft geboekt dit weekend. En nu met spoed op zoek moeten naar een andere testlocatie. Die melden zich hier ook net en geloofden ons niet eens. Die dachten dat het een verborgen cameraprogramma was. Maar het is toch echt waar. MSD Medical Service uit Noord-Holland. Dat is het bedrijf onder welk auspiciën die testen worden afgenomen. En daar hebben ze zo'n 125 locaties van in heel het land. Op die locaties werken ze vaak met een soort van onderaannemers. Nou, hier is zo'n onderaannemer ook bezig geweest om deze locatie in te gaan richten, om een huurcontract te krijgen. Maar dat is dus niet gelukt, dat is duidelijk. En MSD zegt het is heel vervelend, want we zouden eigenlijk altijd al onze locaties persoonlijk bezoeken om te kijken of het in orde is. Ja, dat hebben ze hier niet gedaan. Met als argument, ze zitten zelf in Noord-Holland. Zeeland is natuurlijk wel heel erg ver weg. Ja, een woordvoerder van MSD Medical heeft verder laten weten dat mensen die door de dichte teststraat bijvoorbeeld hun vlucht hebben gemist of andere schade hebben geleden, contact kunnen opnemen. Hun schade wordt dan vergoed en alle andere mensen waarvan de gegevens bekend zijn bij het bedrijf krijgen ook nog een cadeaubon van €25. Een doekje voor het bloeden dus. En daarmee zijn we weer rond en bij zaterdag nog een goede avond en tot morgen.